de eerste mensen hebben hun soep al op, terwijl de laatste mensen nog moeten beginnen. Maar jullie zijn ook met zoveel mensen gekomen. Wie had dat ooit gedacht dat ik een kerk vol zou krijgen met allemaal mensen? Dat is leuk. Wij gaan zo beginnen met de rondleiding. Wie heeft er? Heb jij nog niet? Oh jawel, jawel. We gaan zo beginnen met de rondleiding. Maar ja, jullie vinden de soep natuurlijk heerlijk. Helemaal geen enkel probleem om ondertussen zelf even een soepje te halen. Katja en ik zijn in Madagaskar gewend. Helemaal geen probleem om af en toe wat tussendoor te horen. Dus wees vrij, voel je vrij om lekker nog een tweede bakje te halen als dat er is. En ik hoop dat jullie genieten van de rondleiding die Katja samen met de kinderen geeft. Hier is de studeerkamer. Hier kunnen we alle laptopdingen doen. Hier ligt de e-reader. We hebben nog allemaal dingen daar staan. Dit is de plank waar we de dingen opladen. Hier zit ik meestal. Hier zit mama. Dus hier doen we alleen maar computerdingen. Dan hier zit Abby. Nee, hier zit Vanja en dan beneden zit Abby. We hebben hier planken met allemaal schoolspullen erop. En we hebben er ook spelletjes. En hier en daar aan de lijn hebben we allemaal tekeningen. Allemaal die we hebben gemaakt. Wat staat hier in het raam, Issa? Daar staan de wakkerwakkers op te laden met de zon. Als de zon erop schijnt, dan wordt dat omgezet in elektriciteit en dan kunnen we ze zo pakken. Dan kunnen we ze zo vasthouden. En als je hierop drukt, gaat die aan. En wat is dat ding daar in de hoek, Issa? Dit. Ja? Wat is Dit dat? is op de inverter. Ja? En hier kan je zien hoeveel elektriciteit erin zit en of hij goed oplaadt. Hij gaat piepen als hij niet goed oplaadt. En dan, als je het heel erg zat wordt, dan moet je op dit ronde dingetje drukken. Ah ja, oké. Dus je hebt zeker altijd wel heel veel elektriciteit om filmpjes te kijken. En het licht aan te doen. Jammer genoeg is dat meestal niet zo. In de avond moet je al best vroeg het licht uitdoen. Omdat anders de inverter gaat piepen. En dan moeten we het uitzetten uiteindelijk. En dan laat hij ook niet meer op. En we kunnen ook de mobiele telefoon, die moeten vaak heel lang blijven liggen. Die kunnen niet opgeladen worden. De schoollaptops moeten opgeladen worden. Dus we kunnen niet zomaar gewoon even elektriciteit halen. Oké. Nou, dankjewel voor het laten zien van de studeerkamer. Kom, dan zal ik jullie nu onze slaapkamer laten zien. Dit is dan onze slaapkamer. Abby, vertel jij eens iets. Dit is mijn handbad die ik heb gekregen voor mijn verjaardag. En daar zijn alle borden waar we speelgoed in doen. En daar hebben we de dekens. Ja, maar Dani, waar zijn de bedden? Dit is toch een slaapkamer? Richtig. Maar kijk, we leggen een deken zo hier dan neer. Ja, laat dat eens even zien. Maak jullie bed maar eens op. Maak jullie bed maar eens op. Hoe gaat dat 's avonds? Zo, wat hangt daar van je? Dat is een muggennet tegen de muggen. Ah. Nou, ga maar eens naar beneden dan. Oeh.
Oh, maar jullie worden nog geprikt door de muggen, ben ik bang. Hé, ja, daar is de Vanja, waar zijn de boeken? Hier hebben we de boeken. In een kast waar we allemaal een hele deur voor hebben gedaan. Want anders komen alle ratten binnen. Ze hebben al een paar boeken opgegeten. Dit zijn de boeken voor mijn school. En nog meer schoolboeken en onze mappen waarin staat wat we moeten doen elke dag. De boeken voor de school van Issa en Abby. En hier staan de boeken van Dani. En Simon die heeft hier boeken waar je in kan lezen. En dan heb ik hier nog gewoon boeken voor het vermaak. Maar lekker. Dit is de woonkeuken. Want we hebben een woonkamer en een keuken in één. Hier is een map. Hier is de map die papa heeft gemaakt van Afrika en een deel van Europa. En hier is het buffet waar we heel veel dingen op leggen. En dit is het aanrecht. En hier is de ding waar we dingen mee kunnen uitlekken wanneer we hebben ze afgewassen. Oh, een afstruiprek, wat handig. En hier hebben we een ton waar je nadat je hebt afgespoeld het erin doet, zodat je weet dat je dat al hebt afgespoeld. En hier hebben we het gasfornuis. Dat hebben we gewoon. Wat is dat voor een kast, Abby? Daar onder de trap. Oh, dat is een kast. Zodat de ratten er niet bij kunnen, want hier hebben we aardig veel ratten. En hier kunnen ze niet doorheen eten. Ah. En we hebben hier een slot. Die doe je zo. Als je het er bij kan. Oké. En wat bewaren we erin? Fruit, eieren, olie, potjes, dozen, oké. bottelen. En waar zitten we om te eten? Hier op een tafel. Ik zit hier al. Vanja zit hier. Papa hier. Simon hier. Mama hier. Issa hier. Nee, Dani hier. Issa hier. Oké. Hier hebben we het waterfilter, want het water is hier niet zo, dat kan je niet zomaar dik. Dus hier ook gaat het door filters heen, als viezigheid. Oh, mag ik dat eens zien? Hier zijn de filters en het water is heel vies. Al het viezigheid ligt daar gewoon. Maar al het water dat er doorheen kan, gaat zo er doorheen. Yeah. En dan gaat het hier naar beneden. Hij is nu heel vol. En dan doe je deze. Pak je gewoon een beker, doe je deze open. En het water kan je dan drinken. En waar komt het water vandaan? Uit de ton daar en dan gaat het via die pijp. Zo. En dan gaat het zo en dan zo. En naar de kraan gaat het dan zo. Oh ja, maar als het niet regent, dan hebben we geen water? Nee, dan hebben we geen water. Behalve als de ton vol is. Oh. Als de ton leeg is, dan hebben we geen water. Moeten we het halen bij de pomp. Oh, dus er is een pomp. Ja. Dankjewel, Abby. Ja. Oké. Dit zijn 3 kalenders. Dit is een weekkalender. Dit is een maandkalender. Dit is een jaarkalender. Kijk. Dit is de eerste maand van het jaar. En dan deze. En dan deze maand. En dan deze. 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 En dan hier al zijn alle dagen van de week. Ik bedoel van een maand. 1, 2, 3, 4, 5. 26, 27, 28, 30, 31, 32. 32 dagen zijn dat.
En dan bij een week is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mooie kalender heb jij. Oké, mag ik nu buiten laten zien? Daar hebben we toch al wel ons best op gedaan, hè? Tomaten. Ja. En wat is dit? Dat is spinazie. De spinazie. Ja. En dit is Dit is courgette. courgette. Ja, dat zei je nog dat je blij was dat mama er niet zoveel van had. En daar is het door. Oh, hier op de veranda. Heb je een mooi uitzicht vanaf de veranda. Ja, daar zijn Nou. allemaal heuvels. Allemaal heuvels. En daar is het dorp. En daar is de rijstvelden. Waar ze rijst geplanten. En dan... En daar zijn kokosnotenbomen. Kokospalmen, dat is lekker. Oh ja, lekker En er hoor. zijn een paar rijp. Vanja die zit Nou, salade te maken met patatjes. Dankjewel Dani. Simon, wil jij mama de slaapkamer wel laten zien? Ja. Nou, waar is die? Waar is de slaapkamer dan? Oh, het is bij papa daar in de buurt. Nou, loop maar naar papa toe. Loop maar naar papa toe. Zo, wat is dat, Simon? Dat is het bed van? Heb het? Ja, is dat het bed? Waar is Simons bed? Wil je dat eens laten zien? Goed. Ja, is goed, ik kom. Wat heb jij nog wat dekjes? En wat moet je hierop doen dan? Moet je daarop liggen? Ja, als je vieze luier hebt. Nou, waar zijn de kleertjes, Simon? Oh. Wil je ook kijken naar de kleren? Nou, daar zijn de kleren. Nee, doe maar je handjes weg voor de camera. Kijk, laten we de kleertjes zien, hè. De kleertjes van iedereen. Eens even kijken wat we hier hebben. Oh. Oh, wie hebben we daar? Wie is dat? Hak. Is dat Haan? Ja, Han. Is dat de Haan? Maar kijken. Ja, gaan we kijken naar de Haan. Zullen we het haantje aaien? Aaien? Ja, papa. Ga je de Haan aaien met papa? Nou, dat is leuk. Simon aait de kip van je. Baby, aaien. Lala, papa. Lala, boven. Oh, dat is een poesje. Papa, boven, Lala. Lala naar boven. Zo, Vanja, misschien wil jij ons wel eventjes het washuis laten zien. Hier wassen we ons. Met meestal gewoon het water uit de tijden. Of uit de douche als de pompen het doen. Als ze het doen. En hier wassen we ook de kleren in een grote tijl. En dan moeten we heel lang stampen. En als er dan kledingen zijn, moeten we ze schrobben om de vlekken eruit te halen. Hier hebben we ook onze dingen zoals haarspoelen staan nu niet, maar allerlei dingen zoals knipschaartjes, onze washandjes, Abby's make-up. En ja, als de pompen het doen, gaan we snel water in de tijl stoppen, anders dan hebben we geen water meer.
als de pompen het niet doen, wat ze het nog wel vaak doen. Dat hebben we ook bij de wc. Ik zal het maar eventjes laten zien. Ze hebben ook nog hetzelfde probleem bij de wc. We kunnen niet erg genoeg doorspoelen. Dus de helft van de tijd, ja. En hier gooien we ons afval, wat ze dan naar Tana brengen. Dat is de hoofdstad. Die moeten we elke dag legen. En waarom brengen we het afval naar Tana dan van je? Omdat als we het hier laten liggen, dan is hier niet echt een goede vuilnisplaats. En dan ligt het maar ergens. Dat ook dan gewoon, ja. Dus gewoon ligt gewoon erg in de weg hier. Oh, wel een westers toilet. Ja, al kunnen we dus niet elke keer doorspoelen. Maar dat is wel fijn, want op zo'n luchttoilet is toch eigenlijk niet erg plezant, vind ik. Vind ik toch wel een beetje heel erg vies. Dus ja. Ja, dat was het wel een beetje in de wc. Zal ik dan nu de hut laten zien? Hier hebben we bananenbomen. En dan hebben we daar ook nog een tros, die moet nog rijp worden. De bloem hangt er onderaan. Zijn we op aan het wachten en dan gaan we ja, lekker opeten. De bomen hier hangen wel wat laag. We gaan dan de grond straks meetrekken, dus papa moet die kappen. Daarom heeft hij hier allemaal jonge plantjes aangelegd. Hier is de hut. En wel heel erg heel groot geworden. En heel veel ja, dingen die we eigenlijk gingen weggooien zijn er ook in gegaan. Zoals karton, schalen van potten. Dit is de winkel. Daar, dat is gewoon een beetje mijn gedeelte. En we hebben ook Raffinala gebruikt. Dat is van de reizigerspalm. Dat gebruiken ze hier allemaal voor de daken. En hier is het dak niet erg waterdicht. Maar in de woonkamer is het wel aardig waterdicht tot een bepaalde punt. Met mijn vriendin hebben we allemaal gepakt en hebben we toen hier al opgehangen. Dit is Dani's kleine plekje. Heeft hij allemaal zijn dingen ondergelegd, zodat het lekker droog is als het regent. Hier hebben we Abby's en Issa's plek. Dit heeft Abby zo mooi gevlochten, van boven eigenlijk. En ja, hier hebben ze dus een bamboevloer. En andere stokken. En daaronder hebben ze een kelder. Oh, een hut op palen. Ja, een hut op palen. Dat is de huizen hier. En ze hebben een mand en een kast. Dat is erg mooi. Ik eventjes omlopen naar. En dan hebben ze hier ook een soort winkel achter. Aan de achterkant kun je over het kippenhok uitkijken. Door een soort spietraam. Met een lap ervoor. Dit is de deur hier. En ja, ze hebben hier dus eigenlijk een soort ook winkeltje. Ga je door deze deur naar binnen en Issa die laat de dingen hier dan naar buiten gaan, zodat je niks kunt stelen. Er is heel veel werk, maar we zijn er wel heel erg trots op en we hebben er heel veel plezier van. Ja, dat is ons huis in Maruamka waar we wonen. Nou, wat we nu van plan zijn is dat we in ongeveer 40 minuten jullie bijpraten over wat we de afgelopen 2 jaar hebben beleefd. En wat we hebben gedaan en wat we ook weer de komende periode van 2 jaar, wat we dan hopen te gaan doen. Nou, we hebben beloofd dat de presentatie ook voor kinderen geschikt zou zijn. Dus het kan soms zijn dat u het gevoel heeft, nou leg ik het wel heel simpel uit. Maar als een kind het kan begrijpen, is dat meestal voor ons volwassenen ook zo. Dus voelt u zich niet gekleineerd alstublieft. Ja, dit is wat we met u willen gaan bespreken. Gaan we even naar het eerste scherm voor mij alvast. Dankjewel.
Nou, 2 jaar geleden, iets langer dan 2 jaar geleden, in oktober 2015, zijn we met onze kinderen vertrokken naar Madagaskar. Naar Antananarivo, de hoofdstad. We zijn niet zomaar op eigen houtje gegaan. We zijn lid van een zendingsorganisatie, Africa Inland Mission. Die helpen ons daar om het werk te kunnen doen. Er zijn hier in Nederland mensen die bij Africa Inland Mission werken. Die zorgen ervoor dat wij iedere maand geld overgemaakt krijgen bijvoorbeeld. Die zorgen ervoor dat mensen een nieuwsbrief ontvangen. Dat er mensen voor ons bidden. Dat er af en toe ook eens wordt gevraagd aan ons: hoe gaat het nu met jullie? Hebben jullie nog iets nodig? Maar ook op Madagaskar zorgt een zendingsorganisatie ervoor dat er al bijvoorbeeld een plekje is waar je kunt wonen. Dat was dus zo. Dat wij daarheen gingen, was er dus al een plek waar we konden wonen. Er waren mensen die onze vrienden wilden zijn en die ons wilden inleiden, inwijden eigenlijk in het zendingswerk. Nou, Africa Inland Mission heeft als doelstelling dat er christelijke kerken ontstaan onder alle Afrikaanse bevolkingsgroepen. Dus eigenlijk een kerk bij alle Afrikaanse mensen in de buurt. Want ze zeggen nou, je hebt het recht op het horen van de Bijbelse boodschap. Om de vrijheid te hebben om je te laten verzoenen met je schepper door de Heer Jezus Christus. Dus als er een kerk in jouw buurt is, heb je de mogelijkheid om er kennis van te nemen en om daar al dan niet iets mee te doen. Dus dat is eigenlijk de doelstelling van Africa Inland Mission. Nou, we zijn niet meteen naar Tana gegaan, maar we gingen eerst naar Kenia voor een 3-weekse oriëntatiecursus voor nieuwe zendelingen. Dat was een cursus die was niet alleen voor de volwassenen, maar ook voor de kinderen. Dus als wij volwassenen iets leerden, dan leerden de kinderen daar op hun eigen manier ook iets over. We hebben het heel veel gehad over cultuurverschillen. Hoe ga je er nou mee om met die verschillen? En welke verschillen kun je omarmen? En bij welke verschillen moet je je achter het hoofd krabben en denken, nou misschien moet ik een andere standaard neerzetten. Bijvoorbeeld als het gaat over hygiëne. Dan mogen we soms een voorbeeld zijn van hoe het ook anders kan. Maar met andere gebruiken, misschien kleding of wat je eet, kun je juist die cultuur omarmen. Hoe ga je daar nou mee om? Het leren van een taal, hoe doe je dat? Hoe pak je dat aan? Zo'n taal die zo compleet anders is dan de jouwe. De waarde van relaties. Iets wat wij soms hier een beetje uit het oog dreigen te verliezen, want we zijn zo zelfstandig. In Afrika zijn relaties alles. Heb je geen relaties, dan ga je het niet redden daar. Je hebt mensen nodig die jou helpen. Die als een familie voor je willen zijn. Die met hun kundigheid, met hun kennis je terzijde willen introduceren in een gemeenschap. Ook over dingen als veiligheid. Het is misschien niet zo slim om je paspoorten in je rugzak te doen en daar achterloos mee op straat te lopen. Dat kan een gevaar zijn, bijvoorbeeld. Over vervoer. Hoe koop je een auto? Een heel praktisch punt. Over gezondheidszorg. Waar moet je op letten als je dan in de bush woont en je wordt ziek? Waar moet je je zorgen over maken en waarover niet? Contact met de islam, wat voor sommige zendelingen heel actueel is. Hoe ga je daarmee om? Nou, als wij iets leerden daarover, leerden de kinderen daar ook iets over. En hier laat Dani zien zijn Afrikaanse dorpje, wat hij daar heeft gemaakt. Dan, het eerste jaar als zendeling wordt apart gezet voor taal- en cultuurstudie. Want je kunt je voorstellen, als je mensen wil gaan dienen, is het belangrijk dat je je verstaanbaar kunt maken, dat je hun taal spreekt, maar dat je ook iets begrijpt van hun gebruiken. Nou, en de taalstudie, daar zijn we flink ingedoken. Ging er vooral? Zitsofo. Oké. Mahavala Anau. Fama Anau. In de hoofd? Het is gewoon. Jullie hebben missionair aan. Hollandia. Fama International. Flama General of Madagascar. Animalim. Aterhaus. Museum. Atbanka. Anitsin. In the kitchen. Andalusia.
uit de sellers aan je fruit, uit de shop aan je magazijn. Ja, dus daar zijn we heel veel tijd mee bezig geweest. Nou, hoe leer je voor de rest een taal? Naar de markt gaan. Dus we kochten onze spullen vooral op de markt, maken een praatje. En de mensen waren eerst wat terughoudend, hadden nog wel eens de neiging om Frans te proberen. Maar naarmate we vorderden, merkten ze ook, oh, ze menen het echt. En probeerden ze ons flink uit op de markt. En dat was ontzettend leuk. En we hebben echt gemerkt, als je de taal spreekt, ga je er ook bij horen. Dat merk je dan vooral in de prijzen die ze je laten betalen. Die worden in één een stuk lager. Nou, dan vervoer was wel iets waar we heel erg aan moesten wennen. Dat is het plaatje in het midden onderin. Ja, wij zijn gewend, je hebt in een bus heb je 1 zitplaats en die is dan voor jou. Nou, het begrip zitplaats is erg vloeibaar op Madagaskar. We proberen gewoon zoveel mogelijk mensen erin te proppen. En in het open gangpad, daar leggen we dan een plankje neer en dan kan nog wel iemand zitten. Oh, er is geen ruimte meer voor jouw kind, geef het maar aan. Dus ja, onze kinderen hebben bij allerlei Malagasy mensen in de bus heerlijk op schoot gezeten. Dat betekende soms wel dat we thuis vlooien hadden. Dat gebeurt dan ook. Nou, wennen aan het zendingsleven. We hadden wel een idee van wat we wilden gaan doen. Pionierswerk. Om ergens heen te gaan waar nog geen zendelingen waren. En dat was ook de reden dat de veldleider van Madagaskar ons daarheen haalde. Want hij zegt, nou, er is nog heel veel te doen. Wat we hebben gedaan is dat we ook in dat eerste jaar een oriëntatiereis hebben gemaakt naar een afgelegen eiland in het noorden van Madagaskar, zo'n 1000 kilometer van de hoofdstad vandaan, op Nusimitziu. Daar werkte al meer dan een jaar een team. Ook heel afgelegen, ze moesten met een boot naartoe. En dat was voor ons even kijken van, hoe is dat nou? Hoe doen die mensen dat? En daar konden we heel veel van leren. Hoe is het om als een blanke in zo'n dorp te wonen? Hoe doe je dat? Boodschappen voor ruim een maand. Hoe ga je om met ratten? Wat voor mogelijkheden zijn er om maar wat te doen? Hoe is dat als je water moet halen, als je al je was op de hand moet doen, als je geen koelkast hebt of geen elektriciteitsnetwerk, overlast van loslopende dieren. En ze kwamen ook nog een beetje toe aan gemeenschapswerk en bijbelvertaalwerk. Maar ontzettend veel tijd gaat er zitten in heel veel dagelijkse zaken. Nou, hier zijn Vanja en Issa, die zijn even de piepers aan het schillen voor een soepje. Maar we hebben er ontzettend veel van geleerd. Dingen die we hebben overgenomen, maar ook wel dingen dat we zeiden, dat gaan wij anders doen. En dan zijn we weggewijs gemaakt in Tana door een heel lieve Braziliaanse familie, de Petrellis. Die gingen bijna afzwaaien en we hadden het voorrecht om een maandje met hen op te trekken. Ze hebben ons laten zien waar je dingen kunt krijgen in Tana. Hebben ons een beetje geholpen te weten wat normale prijzen zijn. Maar wat vooral voor ons belangrijk was, Rodrigo, dat is de man, meneer Petrelli op het plaatje, die deed de verkenningen op het eiland. Dus hij is van noord naar zuid, van west naar oost, heeft hij gereisd, foto's gemaakt en bekeken waar zijn zendelingen, nieuwe zendelingen welkom. Waar hebben de mensen behoefte aan? Dus hij heeft ons heel veel materiaal laten zien van nou, daar zou je kunnen gaan wonen, daar zou je iets kunnen gaan beginnen, daar liggen de problemen en daar liggen de kansen. En hij adviseerde ons uiteindelijk om naar de Antanala te gaan in het oosten. Hij zei, het is er niet alleen te doen om te leven, hoewel heel erg lastig. Maar hij zei ook, de mensen willen daar ontzettend graag zendelingen ontvangen. Ze zijn er klaar voor. Nou, dat hebben we besproken toen met de veldleider. En nu wilde het geval dat zij iemand kende, ook in het Antanala gebied. En die man heet Sylvester. Zij heeft ons in contact gebracht met Sylvester en hij zei, nou prima, komen jullie maar bij mij langs, bij mij in mijn dorp. En er waren ook 2 Malagasy studenten die zendeling wilden worden. En die hebben aangehaakt bij dat groepje. En in het voorjaar van 2000, nou wat was het? Jurgen, help me eens. 2016, dank je. In het voorjaar van 2016 is Jurgen met die Malagasy zendelingen
is hij een rondreis gaan maken door het Antanale gebied. 2 gebieden hebben ze bezocht, het Ikuru-gebied en het gebied rondom Sandroei. Nou, het was heel erg bemoedigend, kunnen we wel zeggen, want wat Rodrigo had gezegd tegen ons, de mensen die wilden heel graag dat er zendelingen zouden komen. Hier zit Jurgen in een grote nut, dat heet dan de Trano B, een groot huis. Daar woont dan de Panzaka, de koning van een dorp. En daar vinden alle officiële bijeenkomsten plaats. Nou, met name een bezoek in Ambuishara, dat sprong er heel erg uit. Want wat opviel daar, was toen er werd gevraagd, willen jullie zendelingen ontvangen? Was dat heel erg, nou, we weten het niet en heel veel discussie. Op een gegeven moment zeiden die Panzaka's, die koningen, zeiden, wij gaan even naar buiten. Opgepraat, 20 minuten duurde het wel en toen kwamen ze terug met wat kritische vragen. Nou ja, een van die kritische vragen was, ja, willen jullie ons het verkeerde Malagasy gaan leren? Het verkeerde Malagasy, wat zal dat dan zijn? Is dat dan gewoon de hoofdtaal? Nou, dat bleek niet. De Fransen hadden Madagaskar gekoloniseerd en in 1960 zijn ze daar weer vertrokken. Maar dat zat nog heel vers in het geheugen. Met name bij sommige van de oudere mensen in de gemeenschap. Dus het Frans, dat was het verkeerde Malagasy. Daar zaten ze niet op te wachten. Nou, zei Jurgen, ik spreek geen Frans, dus daar hoeven jullie geen zorgen over te hebben. Oké, dat is goed. Nou, jullie zijn toch geen moslims? Nee, dat zijn we ook niet. Want ondanks dat er geen moslims nauwelijks in het gebied zijn, hadden ze wel gehoord dat die eigenlijk hun cultuur willen veranderen. Dat was er nog een vraag. Gaan jullie de cultuur veranderen die wij hebben? Want dat is de weg van onze voorouders. Dat is voor ons alles. Nou, zei Jurgen, daar heeft hij even over nagedacht. Want er zijn natuurlijk best dingen, wat ik al aanraakte op hygiënegebied, er zijn natuurlijk best dingen dat we denken, oh, misschien kun je gewoontes veranderen. Maar hij zei, nou, nee, het moet van binnenuit komen. Hij zegt, nee, dat gaan we niet doen. Wat we willen doen, is we willen jullie goed nieuws komen brengen. Wij hebben een boek, de Bijbel, en daarin staat hoe de schepper zich wil verzoenen met jullie. En hoe jullie vrij kunnen worden. Dus dat is goed nieuws. Ja, dat is goed nieuws. Nou, daar hebben ze nog eens over nagedacht. Ze zeiden, het is goed nieuws? Het is goed nieuws. Dan moeten onze mensen het horen, zeiden ze. Nou goed, wanneer komen jullie? Want dan hebben we wel haast. Als het goed nieuws is, dan moeten jullie komen. En snel. Dus heel bemoedigd kwam Jurgen weer terug naar de tuin en zegt, nou, ik denk dat we een plek hebben gevonden. Het was inmiddels toen ook al wel duidelijk dat het afgelegen zou zijn en dat we een auto nodig zouden hebben. Nou, dat was een bemoedigend verhaal voor ons, want een auto op Madagaskar is heel moeilijk te vinden. Het is allemaal tweedehands waar je dan moet zoeken. En dat viel echt niet mee. Eerst moesten we de gelden compleet krijgen. Nou, het ging om best veel geld. Ik meen iets van 13.000, 14.000 euro, misschien wel ietsjes meer. Nou, we hadden er wel een beetje een hard hoofd in, moet ik eerlijk zeggen. En dat zoeken viel ook nog niet mee. Dan ga je kijken en dan blijkt er toch weer van alles mis te zijn. Of die auto's waren gewoon veel en veel te duur voor ons. Maar in 4 maanden tijd hadden we het bedrag compleet. En in 5 maanden tijd, duurde nog even langer, hadden we een auto gevonden. En die zien jullie ook linksonder in beeld. Ontzettend blij mee. Nou, toen we als gezin een reis gingen maken naar het gebied om te kijken of we het ook als gezin zagen zitten, hadden we die auto nog niet. Dus het duurde een tijdje voor we er uiteindelijk heen konden. Maar Engelse vrienden leenden ons hun auto. En dan hebben we opnieuw die dorpen bezocht die Jurgen eerder al had aangedaan. En opnieuw waren de mensen heel erg enthousiast. Dit is een foto met de meeste mensen uit het dorp Chiumivuja. Dat betekent het gebied waar geen koeien zijn. En die mensen wilden als een aandenken met ons op de foto. En dan zeiden ze, dan weten we ook dat jullie het serieus menen. In die vergadering in het Trano B hebben we ook gezegd, ja, maar willen jullie ons dan wel helpen? Want we kennen jullie dialect nog niet. We zijn eigenlijk als kleine kinderen die bij de hand moeten worden genomen. We hebben vrienden nodig. En dat is heel bijzonder, want iedereen in zijn vergadering gaat dan een beetje door elkaar praten. Het is niet zo van de koning spreekt, we zijn stil. Nee, de dames hebben ook puur wat in de melk te brokkelen. En met name ook de dames die zeiden, wij willen jullie vrienden zijn. Wij maken ons trouwens zorgen. Want jullie willen hier komen wonen. Maar we weten dat jullie heel gemakkelijk buikpijn krijgen, jullie blanken.
jullie kunnen niet bij ons in het dorp komen wonen. We hebben hier geen water, we hebben hier geen pomp. Hoe gaan jullie dat doen? Want jullie worden vast heel snel ziek. Dus dat liet meteen wel zien dat ze wilden meedenken. En dat ze ook echt het hart voor ons op de goede plek hadden. We hebben heel goede herinneringen aan dat we toen dat bezoek hebben gepleegd. Dus ook weer in al die plaatsen wilden de mensen ons graag ontvangen. Nou, we zijn teruggegaan naar Antananarivo. Hebben het weer besproken met de veldleider. En gezegd, nou, volgens mij moeten we daarheen. Nou, ze zei, dat lijkt me een goed plan. Nou, Sylvester, die dus ons had rondgeleid, die zei, nou, ik vind het echt heel fijn als jullie komen. En een beetje dicht bij mij graag. Dus ik geef jullie een lapje grond. En daarom mogen jullie je huis gaan bouwen. Nou is Sylvester ook aannemer. Dus hij zegt, dat gaan we even fixen voor jullie. Dus in oktober zijn ze op een gegeven moment, kwamen alle lichten op groen. Hij vroeg ons ook van, nou, maak een tekening. Hoe moet het eruit gaan zien in uw huisje? Nou, we hadden de huizen gezien. Het is allemaal, geen verdieping, hè, allemaal plat. Het meeste op palen en uit hout opgetrokken. Dus wij hadden een tekeningetje gemaakt. Een beetje zo'n Little House on the Prairie ding. Met een beetje een zoldertje voor de kindertjes. En toen dachten we van, nou ja, zo redden we ons maar. Nou, zeiden die bouwlieden. Moet dat nou voor een gezin van 7 mensen voor blanken? Dat kan niet. Dus we kwamen daar, Jurgen ging daar kijken. Of we kregen de eerste foto's en zeggen, hé, er zit een verdieping op. Ja, zei die want dat tekeningetje dat jullie hadden gemaakt, nou, dat was niet goed genoeg. Dus dat vonden we ook wel ontzettend lief. Met name omdat je op het zendingsveld nog wel eens de discussie hebt om zoveel mogelijk te leven als de mensen zelf. Gelukkig zien zij ook wel dat we een beetje anders zijn dan zij. En dat we misschien op sommige gebied wat geholpen moeten worden. Dus daar zijn we erg blij mee. Met name ook met ons metalen dak. Want ik had een gesprek een keertje met mijn overbuurvrouw na een heftige regenval. Ik zeg, hoe gaat het met je? Je bent wat verkouden. Ze zegt, ja, als het buiten regent, regent het bij mij ook. Dus we zijn heel erg blij dat wij, nou ja, geen regen binnen, dat kan ik eigenlijk ook niet zeggen. Maar in ieder geval, we hebben een metalen dak. Dus zien de liedjes ook hangen, hè, boven ons dak. Heerlijk, die hebben we gemist dit jaar. Nou, en dan was het in februari, nu ongeveer een jaar geleden. Met een paar dagen, volgens mij zijn we op 14 februari, 13 februari zijn we verhuisd. Eindelijk naar ons huis, rechtsboven ziet u het, is klaar. Naar Maruambuka. Nou, wat ons heel erg trof was, meestal zeg je gaat op zoek naar vrienden, mensen bij wie je aansluiting kunt vinden. En het heel bijzondere was eigenlijk dat wij niet hoefden te zoeken naar vrienden, maar ze kwamen naar ons. We hadden natuurlijk al kennis gemaakt met Sylvester en zijn vrouw Vanza. En dan hebben we ook nog dat donkere jongetje bij de jongens, dat is Gaan. Zijn ouders die beheren eigenlijk voor Sylvester heel veel. En die hadden ook wel vaker blanken gezien, voelden zich heel erg thuis. En Gaan heeft gewoon bij onze kinderen aangehaakt. Gaat vaak met de jongens op pad, lekker lopen. En bij de meisjes zien we Priska staan. En mama die Priska is voor mij een vriendin. En Priska is met name voor Vanja ook een heel goede vriendin. En op die manier nemen ze de kinderen ook mee in hoe is het nou om in zo'n dorpje te wonen. Dus Abby komt wel eens thuis met al een bosje wat dan op onkruid lijkt. En dan zegt ze, mama, dit kun je eten. Dit is voor de soep. Of ze nemen Simon wel eens mee en dan gaan ze allerlei besjes die een beetje op vlierbessen lijken, gaan ze dan plukken. Dus op die manier leren onze kinderen ook een beetje van, nou, wat kun je eten, wat kun je niet eten. Hoe haal je een ampalibé uit een boom of al dat soort enge zaken. Maar tot nu toe gaat het goed. Ja, natuurlijk ben je een beetje bang, Dani, dat snappen we. Waarom is een ampalibé eng? Een ampalibé is jackfruit. Dat zijn zulke vruchten. En als die uit de boom komt rollen en je staat er net onder, dan doet het zeer. Ik weet niet of je daarna nog wat over vertelt. Goed. Nou, wat zijn we nu van plan? Nee, wat hebben we gedaan? Want dat vroegen een hoop mensen, wat hebben we gedaan? Nou, we zijn in het dorp komen wonen. En eigenlijk hadden we weinig idee van, ja, waar begin je nou? Sowieso, de taal die wij spraken, dat was de officiële taal, dat heet Malagasy. Dat zegt de mensen daar helemaal niets. Want volgens hen is de officiële taal de taal die zij spreken. Dus met de officiële taal in de broekzak enigszins kwamen we dus helemaal niet ver.
Dus we zijn eigenlijk gewoon maar gaan wonen en rond gaan lopen en gaan leven. En dat is op zich al een uitdaging genoeg. En een van de uitdagingen die wij tegenkwamen was schoon drinkwater. Want in ons dorp staan 5 pompen. Daar zit geen vernuftig techniek aan vast, maar die pompen die werken op waterdruk van het regenwater wat hoog in de bergen is opgevangen in reservoirs. En officieel zouden die 5 pompen moeten werken. Nou, die werkten dus niet. Dat betekende dat wij voor een gezin van 7 elke dag met jerrycans moesten zeulen. En dan kom je er toch achter hoeveel water je door zo'n wc spoelt. Wat Vanja al in het filmpje zei, we konden af en toe de wc maar beter even niet doorspoelen. Dus dan werd het een beetje een verzamelpot, zeg maar. En zonder verdere details. Maar hoe was je jezelf? Ja, dan ga je met een schepel en dan giet je jezelf nat en dan was je je. Maar denk erom, niet meer dan zoveel schepels. Want anders kan papa straks weer 10 jerrycans halen. En dat is een hele klus. Op een gegeven moment liep het zo uit de hand dat ook in ons dorp geen enkele pomp het nog meer deed. En dat ik uiteindelijk met de auto 5 kilometer verderop water moest halen. Jerrycans achterin. En dan met de jerrycans door de rijstvelden waden. En dan een berg opklimmen naar een natuurbron, zeg maar. Daar de jerrycans vol laten lopen. Dan weer met 40 liter. Want ja, je wil niet 26 keer heen en weer lopen. 24 keer, want we hadden 12 jerrycans. Dus met 2 jerrycans vol weer die tocht naar beneden. Wat eigenlijk toch wel heel riskant was. Want ja, het was soms best steil. En ik denk dat u zich kan voorstellen dat me dat een beetje de keel ging uithangen. Dus wij gingen even op onderzoek uit. Hoe zit dat met dat water? Waarom hebben wij geen drinkwater? En waarom laten jullie je kinderen uit de rivier drinken? Want ja, schoon drinkwater. Ach ja, dan moeten ze maar een beetje wennen aan het rivierwater. Nou, daar werden ze behoorlijk ziek van. Parasieten, bacteriën. En we hebben daar eigenlijk werk van gemaakt. We hebben onze contactpersoon gezegd, we willen dat er werk van gemaakt wordt. Want dat kan niet, want we hebben hier 800 mensen in de omgeving wonen. En die kunnen niet zonder water. Dus we kwamen tot de conclusie, het is te duur. Want kijk, dit is hoe ze repareren. Er wordt wat raffinala omheen gewikkeld en dan drupt het wat minder hard, zeg maar. Maar nou ja, dat schiet niet op. Dus we hebben gezegd, nou, we hebben wel een oplossing. Wij gaan de materialen betalen, maar het is niet alleen ons probleem. We willen ook dat de dorpelingen verantwoordelijk zijn. Dus we hebben gezegd, de dorpelingen moeten de loodgieter betalen. Dus ons contactpersoon ging naar de hoofd van de omgeving, Isa. Die ging naar de hoofd van de omgeving, weet je het nog? Naar de president van de Fontani, die haal je er even bij. En die zei, hier moet ik werk van maken. En de volgende dag stond hij om 7 uur 's ochtends in het dorp, had een dorpsvergadering. Ik moest erbij komen, ik moest in het midden van de kring gaan staan. En hij zei, hoe kan het nou toch dat de buitenlanders zich meer zorgen maken om de gezondheid van jullie kinderen dan jullie zelf? Nou, dan kregen ze een donderpreek. En ik stond daar een beetje klein te worden. Want ik denk, ik ben hier nog maar net. Maar hij zegt, de buitenlander, omdat hij er werk van heeft gemaakt, want hij is naar mij toegekomen, nou dat was ik niet, maar iemand ging in mijn naam naar hem toe. Hij zegt, we gaan ook de oplossing van de buitenlander volgen. De buitenlander is Fazaha, en zo worden we nog regelmatig genoemd. En de oplossing is dat de buitenlander de materialen gaat betalen. Nou, groot applaus. Dat vonden ze allemaal zo geweldig, want ja, daar heb je nou blanke mensen voor. Maar toen kwam het maar. Het werd heel stil. Hij zei, jullie betalen de loodgieter. Nou, toen zag je een beetje... Maar ja, hij zegt, ik weet dat jullie dat niet gaan doen. Dus daar heb ik een constructie voor bedacht. Ik ga belasting heffen. En iedereen die schoon drinkwater wil, die moet 1 keer per maand 200 ariari betalen. Per gezin. Dat is 6 eurocent. Ja, dat zet zo aan de dijk. Hij zegt, als je dat niet wil betalen, geen probleem, dan krijg je ook geen water. En zo gedaan... En zo gezegd, zo gedaan. Binnen een paar maanden tijd, want zo gaat het daar dan, was de boel gerepareerd en hadden we zo nu en dan schoon drinkwater. Niet altijd, maar als de waterdruk goed was, hadden wij water. Dat hing er dan weer vanaf, als iemand water nodig had voor zijn rijstveld, dan sneden ze wel eens een leiding door en dan een mooi geultje naar het rijstveld en dan hadden ze ook weer water. Hadden wij weer geen water. Maar over het algemeen gaat het goed. Nou,
En ik zei u al, we zijn ook aan de taallessen begonnen. Oh, wacht even, ik ga te snel. We zijn ook aan de taallessen begonnen. Daar linksonder ziet u mij met de dorpsleraar Mensa. Mensa wilde heel graag Engels leren. Wat hij dan vervolgens weer kan leren in de school aan de kinderen. En ik wilde heel graag het dialect Ternala leren. Wat dus volgens heel veel Ternala mensen de officiële landstaal is. En ik ben met hem begonnen. Ik ben dus niet zo'n heel erg boekenman. Dus we zijn eigenlijk begonnen met, nou weet je wat, we gaan gewoon vertaalwerk doen. Vertaalwerk van bijbelverhalen en gaandeweg kom ik er vanzelf al achter wat dat dialect dan is. Dan hoor je dus dat bijvoorbeeld de wolken, dat zijn in de officiële taal Rauna. Maar in het dialect is Rauna. En dan zie je iemand en dat 6 keer achter elkaar of Valima Lallanau. Nou kan ik het wel. Net in dat filmpje kon ik dat nog niet. Dat zijn die herhalingen, de hoofdstad, Antananarivo. Dat is even oefenen, maar dan heb je ook wat. Nou, dat dialect, daar zit heel veel shusje en nenge. En in sommige woorden zit er 3 keer nenge. Maar het is ontzettend leuk, want wat Katja al zei, de mensen openen hun hart op het moment dat je echt in hun taal spreekt. Ik heb wel eens het voorbeeld gegeven, stel dat er hier een buitenlander komt. Noem maar wat, noem maar een Turkse man. Die komt het land binnen. En die begint in één keer in het plat West-Fries tegen je te praten. Nou, dan weet je toch niet wat je overkomt. Dat vind je toch fantastisch. En als je dan in Schagen opgegroeid bent, in Skagen opgegroeid bent, en je hoort die Turken in je eigen taal praten, dan denk je bij jezelf, mooi joh, verlegenen. Voor de West-Friesen. Wij hebben, zoals Katja ook al zei, vrienden gemaakt. Heel fijn. Mama Nipriska ziet u hier op de foto. Boven de middelste foto. Mama Nipriska die helpt ons met het inburgeren. Inburgeren is ja, niet zoals hier in Nederland via een studie. Want je gaat gewoon mee. Dus als er iemand overleden is, en dat gebeurt jammer genoeg vaak bij ons in het gebied, dan ga je daarheen. En het leuke is, dan moet je een toespraak houden tijdens de condoleance. Dat is niet optioneel. Nee, dat doe je. Dus mama Nipriska had al mooi op een briefje laten schrijven wat we dan moesten zeggen en hoe je dat dan moest zeggen en dat soort dingen. Nou, dat doet mama Nipriska ontzettend goed. Zij neemt Katja vooral mee en ik ben op pad met andere mensen, met name met Mensa. En nou, dat gaat eigenlijk als vanzelf. En de mensen helpen ons ook graag. Een ander puntje is uitdagingen. Jee, papa in het helikopter, gaaf, ik mag bij een helikopter staan. Maar ik lag niet zomaar in die helikopter, ik werd geëvacueerd. Op een nacht enorme stekende pijnen en het deed zeer. En ik kreeg er diverse symptomen bij die ik u bespaar, maar die toch wel op een heel ernstige aandoeningen konden duiden. En dat heeft Katja ertoe bewogen om in de nok van het huis, vandaar hebben we een signaal, een organisatie te bellen die met een helikopter naar ons gebied toe zou komen om mij te evacueren. Een vliegtuig kan niet landen, wij konden niet weg met de auto, want het had al dagen geregend. De weg was weg, dus er moest een helikopter komen. De helikopter kwam 's middags pas, want het was noodweer. Hij moest onder de wolken door, hij moest de rivier volgen vanuit de hoofdstad, om bij ons kwam een vlucht die normaal gesproken zo'n half uur tot een uur duurt. Daar deed hij nu uren over. En dat maakte even pijnlijk duidelijk hoe afgelegen wij wonen. Achteraf kan ik zeggen dat het gelukkig maar nierstenen waren. Heel zeer, heel pijn. En papa moest huilen, dat was nog wel vreemd ook. Maar je gaat er niet direct dood van. Maar het werd wel voor ons eventjes duidelijk van oké, het is goed dat we contacten hebben gemaakt in het eerste jaar met verschillende instanties en vrienden hebben gemaakt. Mensen weten waar we wonen, mensen weten wat we doen en mensen willen helpen. Nou, dit is een beetje een heftige periode geweest, maar daarnaast de uitdagingen van de vele infecties die je daar zomaar oploopt. Het is warm, het is vochtig. Je huid is constant zacht, net alsof je onder de douche vandaan komt. Een klein splintertje is de volgende dag eigenlijk zomaar een infectie. En dat is nou, eigenlijk heel zielig, vooral als het om je eigen kinderen draait. En je moet weer een infectie openhalen.
we hadden geen verdovingsmateriaal bij ons, dat gaan we dit keer anders doen. En je bent soms achter de feiten aan het rennen. Want het is iets anders dan in het schone Nederland. Maar ook de afstand tussen de vrienden, tussen de familie. Ik had er iets minder last van, want ik ben toch wat meer bezig in het dorp. Maar voor Katja was dat toch wel moeilijk. Want zij is veel bezig met de kinderen. Ze onderwijst de kinderen, daar ga ik straks iets meer over vertellen. Maar met dat onderwijs zit zij dus ook... is ze bezig met een westers vakkenpakket. Dat betekent dat je de geschiedenis van Nederland bespreekt, de geschiedenis van Europa. Dus zij zat constant tussen twee culturen in. Dat maakt het een enorme uitdaging om daar te wonen. Nou, ja, we hebben straks tijd voor vragen daar. Ja, jullie hebben ook geholpen. Hey, Abby, ja, jullie, de kinderen, ja, dat moet ik even zeggen vandaan. De kinderen hebben ook geholpen met water halen. Nou, Katja doet het thuisonderwijs. Straks is daar niet. Katja doet het thuisonderwijs. Dat betekent het onderwijzen van eigenlijk 4 kinderen, want Simon die krijgt nog geen onderwijs, maar 4 kinderen op verschillend niveau. We geven de kinderen tweetalig onderwijs, Engels en Nederlands. Dat behandelen we als gelijke talen. Maar onze oudste dochter die zit op het niveau van 2 VWO. En alle niveaus daaronder moet Katja dus behapstukken. Ik geef het je te doen, want het is het leven op zichzelf al is ontzettend zwaar. Ze doet wat mij betreft een ontzettend goed werk. De kinderen zijn eigenlijk allemaal bij. Het gaat goed en ze hebben ook nog plezier. En dat vind ik nou ook wel, dat vind ik soms wel eens een beetje eng. Dan zie je kijken van plezier in school. Ja, plezier in school. Want er zijn zoveel leuke dingen die je kunt leren. En dat gaat heel goed. Maar dat kost er veel tijd. Daardoor is het ook moeilijk voor Katja om wat vaker in de gemeenschap bezig te zijn. Mensen vroegen wel eens, wanneer kom je nou weer op bezoek? Want het is heel belangrijk dat je bij de mensen op bezoek komt. Toen zei Katja, ja, maar ik ben onderwijs aan het geven. En dan kijken ze naar de plaatselijke school. Ja, maar die zijn 's ochtends al klaar. Ja, zegt Katja. Maar nou hebben ze de laatste keer verteld hoeveel vakken wij hier in Nederland moeten leren. En toen hadden de mensen zoiets, dat is toch best wel veel. Toen begrepen ze toch wel dat de kinderen pas om 3 uur klaar waren. Ja, en dan moet je eigenlijk al bezig met het koken. Het is wel heerlijk, op het moment dat ik thuis kom, hoef ik me dus geen zorgen te maken, want Katja runt het huishouden. En dat geeft een hoop rust. Nou, waar ben ik zo al mee bezig? Ik heb het al even gezegd. Ik ben vooral bezig met vertalingen schrijven. Vertalingen, Bijbelverhalen. Ik heb er hier 40, daar zijn we mee begonnen. Dat is ook mijn manier waarop ik het dialect leer. Het mooie daarvan is, en dat wordt erkend door de mensen daar zijn meest eigenlijk allemaal analfabeet. Ze kunnen niet lezen, niet schrijven. Het is niet een gigantische grote taalgroep, maar ze komen erachter dat je hun taal, hun dialect belangrijk genoeg vindt om het op schrift te stellen. En dat is een ontzettend groot respect naar een taalgroep toe. Op het moment dat jouw taal op schrift staat, dan betekent het wat. En dat hebben de mensen in de gaten. De mensen zijn ontzettend benieuwd en willen ook graag af en toe eens horen van wat hebben we nou weer voor verhaal. En dat is mijn manier om de taal te leren en tegelijkertijd om strakjes, als we teruggaan, verder te kunnen werken. Mensa helpt mij hierbij. Vandaar dat wij ook al 40 verhalen hebben kunnen vertalen. Ik kan wel zeggen een klein wonder. De meeste zendelingen kiezen ervoor om zelf de taal eerst uit en te na te kunnen spreken. En dan beginnen ze met vertalingen. Dus na 2 jaar zijn er meestal 1 of 2 verhalen af. Ik heb een andere weg gekozen en ik kom naar Nederland met 40 verhalen. En dat zijn er een heleboel. Nou, hoe klinkt dat dan, hè? Oh ja, dat wil ik nog even zeggen. Het zijn niet de standaard verhalen die wij hier allemaal in de kinderbijbel horen. Want zo zitten hier heel wat mensen die waarschijnlijk doorkneed zijn in de Bijbel. En die zeggen, oh, maar ik ken al die verhalen. En dan vraag je, oh, ken je het verhaal van de man aan de overkant van het meer? Die bezeten was. Ja, dan beginnen sommigen al een beetje te twijfelen. Of het verhaal van die eerste kerk, waar ze alle toverboeken gingen verbranden. Nee, dat is hier niet zo relevant. Die verhalen slaan we hier vaak een beetje over, want het sluit niet zo aan in de Nederlandse cultuur. Maar bij ons is dat juist
toen Mensa die verhalen begon te vertalen, toen werd hij helemaal blij. Dat is iets, wow, dat moeten de mensen horen. Want dat is daar aan de orde van de dag. Hele andere nadrukken leggen we daarop verhalen. Nou, dit is verhaal 1. En voor de dapperen onder u mag meelezen. Dit is het verhaal over de schepping. Ik kan hem niet uit mijn hoofd, ik kan hem wel oplezen en ik weet wat het betekent. Dus, daar gaan we. Tantara valuani. Tamni nampambuani isau tutulu isau. Tani ampambuani ni fortuna, de sinisia faci, andriamanta rijke fortuni. Andriamanta nanganu, anisau tutulu isau. Shadi ni baiku fasavana, bahasava satsvi ni ramar bedi mishinga. Araka ni hita nou amni sariu. De nampi saraka ni ranu ni araka amni habakabak. Tamni ni ranu ambuni habakabak. Ni ranu tati ambani de ni ranu masni mami si ni ranu mashina. Ari ni ranu engi ambuni di iu itansena engi amni rauma. Andria manja nang nanu ni maswant ba napaka ni anchwant. Ari ni fulena ba napaka ni ali. Sara Andria manja. Dan warani ni ramarube ba napaka ni ranu manube. Ja, voorlezen is één ding, maar begrijpen wat je zegt is nog wat anders. Want je moet de klemtoon goed leggen. En ik begrijp het. Dus dat vind ik wel weer heel fijn. Ja. En dan zijn we eigenlijk met die 40 verhalen naar huis toe gekomen. Wat ik al zei, een klein wondertje. Ik ben ze hier in Nederland, ben ik ze even digitaal aan het maken. Wat zeg je? Je hebt geen brood. Nee, moet je even zoeken, man. Er ligt vast nog wel een portie. Maar we zijn hier, ik had even verwacht dat ik het in deze verlofperiode allemaal weer eventjes ging uittypen of uitschrijven op de computer, maar dat kwam er eigenlijk nog niet zo heel erg van. Ik heb het inmiddels allemaal op de computer staan. Maar met deze dorp, met deze verhalen willen we strakjes aan de slag. En wat gaan we dan doen? Nou, wij hopen 3 maart terug te vliegen. Een van de dingetjes die ik met deze verhalen wil gaan doen, is de dorpjes rond. En dit is een typisch dorpje in ons gebied. Sommige dorpjes, wij wonen in een wat groter dorp. Sommige dorpjes zijn 10, 12, 15 mensen. Het zijn meestal families. En die liggen ontzettend afgelegen. Het is niet zo dat wij de auto kunnen pakken en naar de dorpjes kunnen gaan. We hebben het over smalle paadjes. Soms moeten we stukjes klimmen. Wordt helemaal spannend. Maar ik hoop niet alleen te gaan. Mensa, zoals ik al zei, die was zo enthousiast. En die is Malagasy, die spreekt die taal nog veel beter dan ik natuurlijk. Die zei, oh, er zijn zoveel mensen die dit moeten horen. Ik zei, waarom ga jij dan niet? Ik denk dan, vind ik wel mooi dat hij dat gaat. Dan kan ik gewoon verder gaan met dingetjes op schrift stellen. Nou, nee, want hij was geen officieel zendeling, zei hij, zoals ik. Nou, ik zeg, dat is waar. Ik zeg, ik ben vertrokken uit Nederland als zendeling. Maar ik zeg, je houdt toch van de Heer Jezus? Ja, zegt hij. Ik zeg, dat is toch geen enkel probleem. Dan ga ik met je mee. Ja, maar als ze nou met moeilijke vragen komen. Ja, ik zeg, dat is ook niet zo'n probleem, want die schrijf jij op. Want jij kan schrijven en dan bespreken we dat. En dat is leuk, hè, want dan zie je zo langzamerhand alle excuses een beetje wegvallen. En hij zei, ik zou het heel graag willen. Dus mijn wens is eigenlijk dat hij met die verhalen zelf rond zal gaan. En ik denk dat het voor de mensen heel erg zal aanspreken. Juist omdat het iemand is uit de eigen groep. Bij ons hebben ze toch wel een beetje, we moeten maar een beetje braaf kijken. Want het zijn wel andere mensen. Want we zijn anders. We zijn erg anders. Als ik mijn arm naast de armen van mijn vrienden neerleg, dan zie ik alleen al in de kleur dat ik anders ben. Laat staan die met doen en laten. En om dit te bereiken wil ik mensen verder begeleiden. Het is niet altijd eenvoudig. Voor de Bijbelverhalen gingen we op een gegeven moment, toen we ze wilden opnemen, want hij heeft ze allemaal ingesproken, gingen we naar een bouwval toe. We hadden verwacht dat we helemaal alleen zouden zitten. Dat viel een beetje tegen, want het was een erg regenachtige dag. Ik ga een filmpje spelen, Marco.
Wil je er niks kopen? Ja. Hij vindt dat niet willen. Ja, geen cola meer. Dat was toch gewoon. Werken met Mensa is leuk, hij is leuk. Ik vind hem leuk, dat heb ik al tegen gezegd. Ik vind jou leuk. Ja, jij vindt hem grappig. Nou, Mensa begeleiden, dat wordt ontzettend leuk. Ik hoop dat hij helemaal ten volle gaat begrijpen wat voor impact hij kan maken met die verhalen. Nou goed, dan komen we ietsje bij een wat formeler gedeelte. Dit is dus wat wij willen gaan doen. U begrijpt, Madagaskar is geen Nederland, dus als wij daar een plan schrijven voor 2 jaar, dan is hij morgen al veranderd. In Nederland schrijf je een plan voor 5 jaar en dan weet je eigenlijk ook 5 jaar wel, we hebben hier en daar zijn we wat afgeweken, maar nou, op Madagaskar wijk je eigenlijk al na een dag af. Dat gaat altijd net iets anders. Maar het plan is dus dat we de dorpen rondgaan, dat ik mensen ga begeleiden en dat we hopen dat de mensen daar zelf een keuze zullen gaan maken voor het evangelie. Wat ook vaak, wat ik er altijd wel bij zeg, heel veel verandering kan brengen in hoe men leeft. De tradities die ze nu aanhangen, zijn tradities die over het algemeen niet zo heel veel mis mee is, maar er zijn een paar tradities bij die zijn gewoon eigenlijk gevaarlijk. Dan heb ik het niet eens over het geestelijke aspect, maar dan heb ik het ook over de fysieke dingen. Dochters kunnen bijvoorbeeld uitgehuwelijkt worden voor een nacht. Daar kunnen ze geld mee verdienen. En dat hebben we gelukkig bij ons in de streek nog niet gezien, maar het is een gewoonte op Madagaskar dat een dochter, als men arm is, voor een nacht uitgehuwelijkt kan worden. Dan zijn ze officieel een nacht getrouwd. En dan krijgen de ouders heel veel geld. Maar op het moment dat de dochter dus een nacht heeft doorgebracht met iemand, dan zal ze niet trouwen. Niemand wil nog met haar trouwen. Dat zijn veranderingen die ik toch wel graag zou willen zien. Maar heel veel van deze veranderingen durven mensen niet door te voeren, omdat het gebaseerd is op wat zij geloven, de voorouderverering. De voorouders hebben het altijd zo gedaan. Als wij het gaan veranderen, dan krijgen we de geesten van onze voorouders op ons dak. Nou, wij hopen dat op het moment dat ze de Heer Jezus zullen gaan leren kennen, dat ze de vrijheid gaan ervaren om tegen de voorouders in te gaan. En we zien het ook gebeuren. Daar waar mensen op een gegeven moment van gedachten gaan veranderen, in geestelijk opzicht, zien we ook vaak dat er een economische vooruitgang te zien is. Mensen zijn zeg maar dapperder om tegen de oude gewoontes in te gaan. Durven bijvoorbeeld een rijstveld om te ploegen en er een groentetuin van te maken. Ja, is dat dan zo gedoe? Ja, want als jouw voorouder heeft gezegd, dit blijft rijst, dan ga jij geen andere dingen verbouwen. Nou, dat is een stukje dat we graag willen doen. U kunt op de hoogte blijven. Mensen hebben gezegd, stuur eens vaker een nieuwsbrief. Een nieuwsbrief sturen is bij ons heel moeilijk. Het internet is ontzettend slecht. Velen van u zullen nog wel herinneren dat we vroeger hier in Nederland moesten inbellen. Dan had je een hele trage verbinding. Bij ons is dat vergeleken een snelle verbinding. Dus wij proberen die nieuwsbrief te schrijven, maar het duurt soms een tijd voordat we kunnen versturen. Wat wij wel kunnen is via Facebook dingetjes plaatsen. Facebook gaat wonderlijk goed. Dan moeten we niet denken, dan gaan we ze ook foto's sturen vanuit Nederland, want dat kunnen we dan weer niet ontvangen. Maar wij kunnen vrij makkelijk een postje plaatsen op Facebook. Dus u ziet ook onze website, die proberen we ook enigszins bij te houden, maar ook weer, dat moeten we vanuit de hoofdstad doen vanwege internet. Dus als u op de hoogte wilt blijven, dient u een vriendschapverzoek in bij ons op Facebook. Het is heel makkelijk, Jurgen en Katja aan elkaar. En ja, daar plaatsen we regelmatig wat op. En dat gaat eigenlijk hartstikke goed. Iets wat we ook wel heel belangrijk vinden, is dat we graag met jullie een team willen zijn. Men zegt van, wie betaalt jullie dan? Krijgen jullie een salaris van de zendingsorganisatie? Nee, onze organisatie is faciliteren. Dat houdt in dat ze ons helpen om dingetjes voor elkaar te krijgen. Helpen met de visa, helpen met behuizing. Maar we krijgen geen salaris, wij leven van giften. Eén ding die bijvoorbeeld heel belangrijk is, u ziet het middelste plaatje, dat is de weg. En onze auto is heel sterk, even voor de kennis, het is een Nissan Patrol 4.2. Ik geloof dat hij 200 torque heeft.
Maar hij heeft nog geen sperdifferentieel. Nou, dat zegt de meeste mensen van u niet. Maar dat betekent dat op het moment dat 2 wielen beginnen te spinnen, komen we nergens meer. Nou, bij dit soort kuiltjes begint hij een beetje te spinnen, zeg maar. Dan komen we niet meer zo heel erg vooruit. Dus er zijn aanpassingen voor de auto toch wel nodig. Dus daar vragen we uw aandacht voor. Als u daar iets in kan betekenen. Maar ook zeker voor onze dagelijkse behoeften. Hier zijn we op een markt. Wij moeten 1 keer in zoveel tijd het gebied uit om groenten te kopen. Om gewone dingetjes als melkpoeder en dat soort dingen te kopen. Dat kost geld. En dat is voor ons noodzakelijk om daar te kunnen leven. En wij kunnen dat niet zonder u. En wij willen het ook niet. We willen samen als een team vertrekken. Dus als u zegt van nou, ik wil daar deel van zijn, want niet iedereen kan naar Madagaskar verhuizen. Niet iedereen lukt dat, niet iedereen wil dat en niet iedereen hoeft dat. Maar iedereen kan wel deel uitmaken van zending door middel van contact. Maar ook door middel van geven. We willen u daar dus de aandacht voor vragen. We hebben afgesproken om geen collecte te houden. Ik had ook geen collectedoos. Vaak staat er bij de uitgang een collectedoos waar je geld in kan gooien. Nou, we hebben wel van mensen gehoord dat ze daar niet van houden. Dus voor de mensen die daar niet van houden, hij staat er niet. Voor de mensen die er wel van houden, hij staat er wel. Die zet ik straks daar bij de uitgang. Voel u compleet vrij. U hoeft hier niet weg te gaan met een volle portemonnee. Dat hoeft niet. Maar als u niks wil geven, dan hoeft het ook niet. We willen het doen vanuit... U moet het doen vanuit uw hart. Het is iets wat we samen doen. U mag gewoon zeggen, ik ga hier weg, ik heb genoten, ik heb het leuk gevonden. En u mag ook zeggen, ik wil deel uitmaken van het team. Dat is de collectedoos. Daarnaast hebben wij ook een folder. Die ligt erbij. En op de folder kunt u zien hoe u maandelijks, dagelijks niet, maar maandelijks regelmatig een gift kunt overmaken. Dat kunt u opsturen. Dat staat er allemaal in naar onze organisatie. Ik heb het per maand, kwartaal, jaar en eenmalig. U kunt dat doen. Het is belastingaftrekbaar. Als u op die manier ons wil ondersteunen, dan zijn we u daar heel dankbaar voor. Want op het moment zitten wij officieel op de 70% van wat we nodig hebben. En dat is eigenlijk niet goed. Officieel mogen we pas vertrekken als we het budget rond hebben. Wij zitten dus op 70%. Gelukkig zijn er regelmatig eenmalige giften die bij elkaar ook nog eens tellen voor 20%. Maar het zou zo fijn zijn als we per maand een bepaalde vastigheid hebben, zodat we ons daar ook geen zorgen over te maken. Als Katja schoolboeken moet kopen, dat ze niet hoeft te kijken van man, heb ik wel genoeg geld gekregen. Dat is vervelend, daar willen we niet mee bezig zijn. Dat laten we dus ook bij u liggen. Maar op het moment is het inderdaad, de vaste gevers zijn goed voor 70%. Nou, hier willen we het bij laten. We zijn heel blij dat jullie gekomen zijn. Het is iets later geworden. We waren iets later begonnen vanwege de grote rij bij de soep. Onze excuses daarvoor. U bent vrij om weg te gaan. Was u al. U bent vrij om weg te gaan. Maar als u nog vragen hebt, dan horen we dat ook graag. Want we willen ook graag uw vragen beantwoorden. Want ik heb lang niet alles verteld natuurlijk. Dus bij deze, er is ook nog koffie en thee nu. U kunt koffie en thee krijgen. Limonade zie ik staan. Maar we zijn nu zeg maar beschikbaar voor alle vragen die u hebt. En of ik antwoorden heb, dat weet ik ook niet, anders verzin ik wel wat. Wie oh wie? Ja. Leuk, bedankt voor je mooie verhaal. Je vertelt net voor de komende 2 jaar, maar mijn vraag is, en daarna? Heb je al plannen voor daarna? Ja, daar hou ik van. Jawel, zeker. Katja en ik hebben altijd plannen. Wij houden van plannen. Maar zoals ik al gezegd heb, dingen kunnen veranderen. We hebben gezegd 2 jaar. Waarom? We hebben kleine kinderen. We vinden het heel belangrijk dat die contact blijven houden met de familie en met de mensen die wij hier kennen. Over 2 jaar willen we gewoon weer terugkomen eigenlijk voor 4 maanden verlof.
En als het werk daar nog niet klaar is, dan zouden we heel graag daar weer naar terug gaan. Mocht het werk nou in dat gebied klaar zijn, dan is het alleen in dat gebied. Want er zijn, Madagaskar is vrij groot, zeg maar. Dat is de Benelux en Frankrijk bij elkaar. Wij wonen op het randje van het regenwoud. Maar in het regenwoud, echt in het midden van het regenwoud, zijn er ook nog heel veel mensen die uitkomen. En mijn hart gaat daar ook wel heel erg naar uit. Het lijkt me toch wel geweldig om daar naartoe te gaan. Maar dat is toekomstmuziek. Maar we hebben daar wel plannen over. Ja, over 2 jaar is eigenlijk gewoon weer een verlofperiode. Ik wilde graag weten of je het gewone alfabet gebruikt. Of je nou gewoon de Nederlandse ABC gebruikt. Ja. Ja. Hermine wil weten of we het gewone ABC gebruiken. Dat geef ik aan Katja. Die is de taalknobbel. Ja, het Malagasy, gelukkig zijn de Engelsen het geweest die de taal voor het eerst op schrift hebben gesteld in de 19e eeuw. Dus die hebben gelukkig ons alfabet daarbij gebruikt. Dus het is ons alfabet, maar een aantal letters worden niet gebruikt. Dus het is iets minder, ik meen dat we 22 letters gebruiken. Ja, gelukkig wel. Ja. Oh, ik zit te zwaaien. Ja, dat mag ook. Iemand nog een vraag? Nee? Nou, schroom ook niet om ons even aan te spreken. En geniet nog van een kopje koffie of thee. Bedankt voor de komst.